Samenwoners erven niet automatisch van elkaar. Wanneer zij van elkaar willen erven, dan zullen zij dit moeten organiseren, bijvoorbeeld door het opmaken van een testament. De enige uitzondering hierop zijn de wettelijke samenwoners, die sinds de wet van 28 maart 2007 een beperkt wettelijk erfrecht kennen. Ze erven namelijk automatisch een levenslang vruchtgebruik op de gezinswoning en de huisraad. Voor deze gezinswoning is het trouwens een gratis erfrecht. Zij zullen hier geen successierecht op moeten gaan betalen. Voor de andere goederen zullen zij wel moeten successierechten betalen, namelijk dezelfde successierechten als voor gehuwden. Wanneer het bankrekeningen betreft, dan moeten we kijken op wiens naam de bankrekeningen staan. Is de bankrekening op naam van de overleden samenwoner, dan zal de andere partner op de totale som successierechten moeten betalen. Betreft het echter een onverdeelde of gemeenschappelijke bankrekening, dan zal hij maar op de helft van de bankrekening moeten successierechten betalen. Het is wel zo dat wanneer de beide samenwoners willen opteren om te huwen, zij automatisch een betere bescherming zullen verkrijgen mocht een van beiden komen te overlijden.